met een plaat van Bob Dylan en iedere keer moest ik die plaat terug opleggen. Meer moest ik niet doen dat de Bob Dylan speelde in die tentoonstelling. Wel, we waren 16 jaar. Allee, Makreel kwam dat toch op naar de tentoonstelling. Zo. Maar natuurlijk, de hyperkineet, wat doet hij? Die stoemt dat beeld toen. Pats! Dat beeld in 1000 stukken, pats! Dat explodeerde gewoon op de grond. Godverdomme! Ja, wel, kost... Patex! Ja, met Patex. Wacht, zeg hem, ik kan dat plekken. We hadden dat in een patattenzak gestoken, al dat scherven. En de naft komt in de kelder, aan een naftstation, hè. In de kelder, zo in de garage onderin. Ging hij met Patex dat beeld plekken. En uren had, dat was een puzzel natuurlijk van economie. Had hem dat beeld eindelijk in elkaar. Natuurlijk, heel die kelder ging vol gas van Patex, hè. Wat hij met Kreel een sigaret opsteekt. Dat beeld ontploft. Verschrikkelijk. Dat is toch... Het scherf van dat beeld, het scherf van dat beeld stak gewoon in de deur van de kast. Had zich er gewoon ingeboord. Jongen, wat had ik kunnen doen?